Van Joertouw riet er van man die onder mij vreet alle uren een extra trein tussen Ljouwert en Meppel. Daarna er dan een goede aansluiting naar Zwolle. Want nota riet deze trein alleen nog in de spits. De extra trein werd door de provincie en de NS joen als een eerste stap om de dienstregeling tussen Ljouwert en Zwolle uit te verrijden naar 4 treinen in de uren. Bij een ongeluk bij Breeslandiek binnen 19 juni 8 mensen verwoenen rekken, waarvan Ian Zwier. Het ongeluk baden doet een automobilist van het dik rekken en via de vangrail waaromste uit op het dik. 2 achteropkomende auto's konden een botsing net meer ontrennen. De verwoen binnen oorbracht naar ziekenhuizen in Hoorn, Snits en Greens. De aanstudiek het een peeroorden dicht west. De FNP in Zuidwest-Friesland wil dat er gauw duidelijkheid komt door de toekomst van de dwarpshuizen en de multifunctionele centra. Door nieuwe wetjouwing vanuit Den Haag heeft de gemeente het plan om het al feesten en de openingstijden van de horecaverstellings flink te behinden. Voor gewoon MFC's en dwarpshuizen zou dat betutten dat ze minder inkomsten krijgen, waardoor ze mogelijk dichtmatten. Joen en vannacht wordt ruim, het wordt 5 graden en er ziet een hurre zuidewien. Moon, bewolking en ruim, het is dan 7 graden. De zuidewien is dan heel uitmatig.